daar zouden 3 vragen moeten stellen aan iemand in verband met werk. En ik dacht dat daar rond al afspraken waren, maar dat is blijkbaar niet. Ja, 3 vragen, ja. Ja, u interviewen, mevrouw. Dus mogen ze u Ja, dat zijn niet te lang duur. Maar wat moeten we wel vragen? Om een beetje luider te spreken en, of anders. En er wordt ook gefilmd. Ja, Dus, een beetje dichter, hè, want. Ga dichter, Oké. maar die gaan u niet horen, hoor. Tamam dat uw dingen moet dichter, want die luidspreker is er. En wat moet ik allemaal weten om aan een job te geraken? Wat dat je allemaal moet weten om aan een job te geraken. Ja. Wat voor soort job dat is, waar dat de laatste werkstelling is, wat het loon is. Of dat je alleen gaat werken, of dat je in een team terecht wordt, of dat een langdurige opdracht is, of dat er een vaste werkstelling is. De criteria, of dat je talen moet gebruiken, of dat je computervaardig moet zijn, of dat je een bepaald diploma moet hebben. En wat doen jullie voor gasten die van school gaan? Wat doen wij voor gasten die van school gaan? Wat bedoelen de gasten met... Die de school verlaten? Ja, wij bieden eerst en vooral vakantiewerk aan en dat is al een goede manier om te zien of dat je werkwillig bent en of dat je gemotiveerd bent en of dat je wel goed wilt werken. En als dat goed verloopt, kunnen wij ook eventueel een vaste job aanbieden, naar gelang het diploma dan klopt. Alles hangt ook wel een beetje van het diploma af. Wat moeten we zelf doen? Wat moet je zelf doen? Voor werk te zoeken? Ja. Veel, hè? Veel solliciteren, veel mails sturen of veel brieven sturen, bellen, zelf nabellen. Correcte motivatiebrieven schrijven, niet met dt-fouten. Nabellen, op tijd zijn op je afspraken. En als je naar een interview gaat, voorbereid gaan naar een interview. Niet zomaar op de wilde boef ergens binnen gaan en denken dat het wel goed zal verlopen. Is dat duidelijk? Ja. Oké. En wat wel?